Welkom allemaal bij deze video, mijn naam is Ali. Vandaag gaan we weer de stand van zaken bekijken wat betreft de cryptomarket. Ik zal weer even de helikopterviewchart met jullie delen, maar even weer te herinneren waar wij staan. We zijn nu nog een aantal maanden verwijderd voor de halving, want we verwachten ongeveer de halving medio maart en april in 2024. En daar zie je dan dus dat de bitcoin die je dan krijgt per blok is 3,12,5. Dus er wordt steeds schaarster. En als het aanbod dan ook stijgt, we zien het digitale tijdperk. We zitten nu in een digitale revolutie. Die neemt ook toe. Dus het vraag naar digitale assets, die neemt ook toe. Maar als het aanbod steeds schaarster wordt, dan zie je dat dat fluctueert in de prijsstructuur. En dat zie je ook over de jaren heen. In 2010, 2011 was de eerste cycle. Daarna werd het gehalveerd. Het duurde tot 2016. Daarna tot 2020 en vanaf 2019-20 toen begon ik leren over crypto en te investeren en te beleggen. En toen heb ik heel veel in de met meegemaakt. Maar heb ik ook met praktijkervaring kunnen meemaken hoe het is om een bull market te ervaren en hoe het ook is om een bear market te ervaren. Dus dat is voor mij heel belangrijk geweest. En nu heb ik ook praktijkervaring wat ik ook met jullie zou kunnen delen. En wat ik jullie mee wil geven is, we zien dat de markt echt enorm wordt gevormd en wordt waarvan de prijsstructuur wordt aangepast aan de hand van de menselijke emotionele status. Mensen hebben hier zie je dus, in deze groene vlak, zie je FOMO. Oftewel fear of missing out. Ze blijven maar kopen, ze blijven maar kopen. Dat wordt gedaan door mensen die geen verstand hebben van de markt. Die maar cijfers blijven chasen. Maar mensen die verstand hebben van de markt, die kopen in bij de rode gedeelte, zoals je het hier ziet. Het was altijd een goed moment geweest om altijd te kopen bij de rode gedeelte. Oké, dat was even een korte samenvatting. Even een recap. Wat ik nu met jullie wil delen is wat ik zie voordat de markt parabool gaat. Dus parabolic betekent dat een bull market weer komt. Je ziet een duidelijke patroon terug en dat is de double bottom. Je ziet hier een W-vorm. Hier zie je dat gebeuren. Hier zie je dat ook gebeuren. Een W-vorm. Kijk, hier zie je dat echt niet gebeuren, hier was de markt nog niet echt matured. Maar je ziet wel een cup and handle pattern. Een cup and handle pattern is dit. Zo, en dit is dan de neckline en dan gaat de markt stijgen. Dus je ziet altijd op lange termijn, ik kijk altijd de chart op wekelijkse, maandelijkse, op die niveau kijk ik altijd, want lange timeframe is king, geeft meer zicht op wat de staat van de markt is. We zien altijd een bullish patroon vormen op een lange termijn. En als ik nu kijk naar de huidige staat, dan zie ik niet echt die double bottom pattern vormen. Wat ik dan zie is het volgende. Ik zie 1, de helft van een W, maar daar blijft het bij. Dus wat ik dan nog kan verwachten is, potentieel kan er dit gebeuren. Als dat gebeurt, wees niet bang, het is onderdeel van de market. Dat die dan een correctie ondergaat. Maar we weten nooit zeker wat er gaat gebeuren. Dus we houden rekening mee met wat er kan gebeuren. Dus we gaan niet als een gek nu ons heel vermogen in de markt gooien. Kijk, als ik persoonlijk zelf naar kijk, als je toch de komende 2 jaar erin zit, dan maakt het in principe niet uit. Als je hier had gekocht of hier, het maakt niet uit. Je bent uiteindelijk toch in profit. Zo, daar gaat het om bij mij. Maar als jij toch het maximale rendement wil behalen, ga jij slim beleggen. Dus ga je rekening houden met de prijsbeweging, prijsstructuur, of het gedrag van de mens. Ga je kijken aan de hand van de voorgaande cycles, ga je nu ook analyseren. Dus wat ik dan hier potentieel zie, is we kunnen of nog een double bottom vormen, of we vormen nu een cup and handle pattern. Dat we zoiets laags gaan en dan langzaam omhoog gaan. Dan hebben we een cup and handle pattern en dan gaat die langzaam, gaat heel lang duren hoor, voordat die echt parabolic gaat. Ik denk zo richting 2025 en dan zal het niet richting 3 ton gaan, maar ik denk tussen een ton en 150k. Daar schat ik het in. Oké, dat was het even voor de lange termijn view. Als we kijken naar de bitcoin prijs van nu, dan zie ik het volgende gebeuren. Kijk. Je moet denken, je moet weten van op het moment dat jij de markt instapt, stap jij niet alleen als retailer zijnde in de markt in. Je moet ook rekening houden met je concurrenten. En wie zijn onze concurrenten? Ik ben zelf een retailer, wij hebben geen miljoenen. We hebben maar misschien een paar duizenden. Sommige mensen die miljoenen hebben, die vallen ook onder retail. Maar wij hebben ook te maken met grote institutionele beleggers. Grote beleggers die echt triljoenen hebben, zoals BlackRock, Vanguard. We hebben grote centrale banken, we hebben overheden, we hebben grote multibillionair bedrijven die ook crypto inkopen, die de trend snappen. Google en dergelijke, die zijn niet dom. Die houden rekening mee met de toekomst van de komende 30 jaar. Die zijn al gericht op de
Klein op de kinderen van nu, die leven in het digitale tijdperk. Die weten niet wat het leven is buiten het digitale tijdperk. Vraag me aan hun als je een foto maakt. Ze maken zo'n foto. Wij doen het nog zo. Ik ben nog een 90s kid. Wij doen het zo. Dus we houden nog rekening mee met de oude gewoontes waar wij zijn geboren. Maar de nieuwe generatie die heeft dat niet. Dus die leven in die digitale tijdperk. Dus richten zij ook hun strategie op de digitale wereld. Dus die gaan hoe dan ook de blockchain accepteren. Ze moeten de digitale payment accepteren. Ze moeten een bepaald netwerk gaan adopten. En daar investeer ik dan mijn geld in, want die hebben ze echt nodig. Oké. Dus als jij denkt als institutionele belegger, je hebt triljoenen, wat ga jij dan doen? Jij gaat de markt zodanig laten bewegen dat jij de retailers gaat foppen. Je gaat ze voor de gek houden. Wat jij dan doet is, je ziet elke keer als jij deze pump ziet, ik zal even dit weghalen hoor, momentje. Dan geeft dat wat rust. Kijk, dan geeft dat wat rust. Elke keer, ik zal ook even deze, ja, zal ik ook weghalen. Kijk, hier is het veel beter. Dus elke keer wanneer wij de markt zien pumpen, dus dit is een character, change of character, betekent hij is heel langzaam zijwaarts aan het gaan en opeens stijgen die in de lucht. Opeens. Dat is change of character. Dat had ik ook geleerd van een andere trader die mij heeft geleerd. Dan zie je dat altijd de markt weer even langzaam weer terugkomt. Waarom? Want al die mensen die hier hebben ingekocht. Die hier hebben ingekocht, die hier hebben ingekocht. Die hebben allemaal gespeculeerd dat de markt gaat stijgen. Oftewel, ze nemen een long positie in. Wat zij dan doen is, zij zetten dan hun stop losses hier. Hier. Hier, afhankelijk van waar ze zijn ingestapt. Daarom zie je altijd dat de markt even toch een moment neemt om te corrigeren. Ik zal deze lijn even rood maken. Of nee, beter oranje. Ja, beter. En hier zie je dus al die stoplosses. Mensen die hier die stoplosses hadden gezet. Stoplosses, zeg maar, een vangnet. Dus hoe die acrobaten ze in de lucht gaan stunten, hebben ze altijd een vangnet zitten. Dan breekt ze misschien een arm, maar liever een arm dan dat je dood bent. Zo zie je het, zeg maar. Zo is het ook met traden. Als je gaat speculeren dat de markt omhoog gaat, dan heb jij vangnetten gezet. Dus jij zegt, ik speculeer dat de markt vanaf nu omhoog gaat. Maar mocht de markt dalen, dan verlies ik maar 25% van mijn omzet. Van mijn inleg, sorry. Dus hier heb je dan 25%. Een safety marge, zo moet je het zien. Hier zit je 25. En daaronder, bij de tweede lijn, zit je dan 30%. En daaronder zit je dan 50%. Dus je bent bereid maximaal 50% van je inleg te verliezen. Zo, de eerste lijn is 25, de tweede is 30, de derde is dan 50%. Dan wat doet de markt? Zij doen dit. Ze zijn heel slim. Zij gaan expres de markt laten crashen naar beneden. Zodat al jouw vangnetten worden doorbroken. Dan heb jij je geld verloren met 50%. Maar wat hebben zij gedaan? Zij hebben hier al ingekocht. Kijk, zij zijn slim. Zij kopen hierin. Die institutionele beleggers. Die triljoenen hebben. Zij bewegen de markt. En wij gaan als idioten instappen. Wij zijn ezels. Wij gaan instappen. Ik denk, yes, yes, yes. Wij stappen in. Zij dumpen de markt. Dan nemen wij ons verlies. En dan zien wij de markt weer in één keer keihard stijgen. Dat is weer wat zij doen, de institutionele beleggers. En dan gaan wij weer speculeren, oké, de markt is gestegen, ik zet mijn vangnet dan toch hier. Ik kan de rechte lijnen maken, dat is veel mooier. Kijk hier. Hier is één lijn, zal ik even wit maken. Hier is een tweede. Dan hier heb je dan potentieel de derde. Hier zie je dan, wat doen zij dan? Zij gaan de markt weer expres laten crashen. Dat al onze vangnet weer wordt doorbroken. En zo gaan ze telkens weer verder. En wat ik dan hier zie is dit. Ik ga dit allemaal weghalen. Ik zie dit. Het is weer een character. Oftewel een gedrag dat is doorbroken. Change of character. Het is weer keihard gaan stijgen. Wat doen mensen weer? De mens is zo dom. Ik weet niet waarom. Ze blijven dezelfde fouten maken. Generaties op generaties. Hier zetten ze een vangnet. Hier zetten ze een vangnet. Hier zetten ze een vangnet. Even kijken, hier zo. Dus wat ik dan verwacht is het volgende. Ik verwacht dit. Markt gaat stijgen misschien nog meer. Tot 41k of 48k. Aan de hand van de Fibonacci level. Want als je kijkt hier naartoe. Het is ook een resistance line. Hier zo ook. En dan moet het ongeveer op 41k zijn. Deze maak ik even dan geel voor jullie.
Want zij kijken hier ook naar. Zij gaan de markt expres laten pumpen. Dit is één. Dit is scenario mogelijk één. Dan gaan ze weer al die vangnetten doorbreken. En dan zitten wij weer met verlies. Van, oh jeetje, wat heb ik nou gedaan? Noem maar op. En dan, vanaf daar gaat dit weer zijwaarts, de markt. Gaat dit weer zijwaarts. Gaat dit weer langzaam omhoog. Dan kopen zij, wanneer de markt zo zijwaarts gaat, dan kopen zij rustig beetje bij beetje in. Dat is wat zij doen. En dan gaat die weer langzaam omhoog. Gaat die weer herstellen. En dan gaat die naar de tweede kant. En dan gaat die weer zo dumpen. Dat is wat ze elke keer doen. En keer op keer worden wij weer gefopt. Dan denk ik bij mezelf. Beste mensen, hou hier rekening mee. Wat er kan gebeuren. Dus dan weet je dus van. Kijk, ik zie dit gebeuren. De vangnetten van de vorige pump is nog niet doorbroken. Dus daar zit ik op te wachten. Als die dan gaat, dan kan je weer rustig inkopen. Dan kopen wij in wanneer zij ook inkopen. Wij zijn slimme investeerders, want de andere mensen die zijn dom. Die maken dezelfde fouten, die leren niet van hun fouten. Die gaan allemaal alles en iedereen de schuld geven, behalve zichzelf. Zo moeten wij niet zijn. Wij zijn zelf accountable. Dus je hebt twee scenario's. Eén, hij gaat hier omhoog. En dan gaat hij naar beneden. Of de tweede is, hij gaat hier omhoog en dan gaat hij hier naar beneden. Dat is wat ik verwacht. Of het is 41k, of het is 48k. Hoe dan ook, ik verwacht nog steeds een correctie gaande. Als we dat vergelijken met de voorgaande markt, zie je dat ook gebeuren. Elke keer weer een correctie zie je plaatsvinden. Hij gaat omhoog, dan zie je weer een correctie. Hij gaat omhoog, weer een correctie. En zo gaat het maar door. Ik zal het even weghalen, zodat mijn aantekeningen netjes en schoon blijft. En dit is dan waar ik rekening mee ga houden met de mensen van. Hou daar rekening mee. Maar als je toch de komende jaren erin zit. En het maakt jou niet uit wat de markt nu doet. En je zit toch tot 2025, eind 2025 schat je het in. Ongeveer oktober 2025. Even mijn aantekeningen erbij pakken hoor. Ik had een heel mooie analyse gezien van een andere persoon. Een andere YouTuber die had heel mooi aangegeven. Oktober 2026 is de cycle bottom. Dus de top zal zijn november 2025. Richting medio 2025 november. Dan zal de markt weer zo enorm weer gaan crashen. Dus wij moeten dan voor in het jaar 2024-2025 moeten we kijken hoe de markt gaat. En als we winst gaan nemen, dan zal ik dat ook aangeven in de video's. Oké? Dus dat. En wat ik nu zit te kijken is, ik heb nu een aantal coins weer op het oog. Wat een mooie moment is om in te kopen. Dat is één roos. Ik heb dit ook van andere mensen begrepen. Kijk, je ziet hier 500 dagen sideways accumulation. Dat betekent, afgelopen 500 dagen zijn mensen nog steeds aan het inkopen. Ze zien er nog potentie in. Nou, als we dat vergelijken met Chainlink, we zien dat ook bij Chainlink gebeuren. 500 dagen zijwaarts en hij is uitgebroken. Nou, wij kunnen dan ook potentieel het volgende verwachten met Rose. En als die target dan is, dan verwacht ik dat dit de komende potentiële. Ik heb hier even wat geëxperimenteerd voor mezelf. Ik zal die even weghalen. Want dat ben ik nog even aan het leren en aan het uittesten. Maar de Fibonacci tool is altijd betrouwbaar. Daar heb ik wel heel veel ervaring mee. Dit zijn dan de potentiële prijstargets die hij kan behalen. Als we richting een dollar gaan, dan kunnen we een rendement verwachten van 1100%. Dus 11 keer kunnen we ons geld verdubbelen. Dus dat is wat ik verwacht. We zien ook de volgende. Algorand USDT. Kijk, het is natuurlijk ook wat je hier ziet in de prijsstructuur. Het heeft het prijsniveau bereikt van corona. Het heeft zijn downtrend doorbroken. Dus het kan nog steeds heel zijwaarts gaan. Heel saai. Noem maar op. Maar dan kan die langzamerhand weer zijn stijgingen maken. Dus dat is wat ik dan ook verwacht. Hier zit ik ook dan. Hier heb ik het dan ook persoonlijk ingekocht. Waarom? De kans dat hij nog daalt. Ja. Het is 12 cent. Ik ben wel bereid om mijn geld hierop in te zetten en te verliezen als dat kan. Als het potentieel is. Want de kans dat hij opgaat is veel hoger dan dat hij naar beneden gaat. En hij is nog steeds in development en ontwikkeling. Ik heb ook Engine op het oog. Even kijken, heb ik die ook? Ja, je ziet ook hier Engine. Dit is een hele sterke supportlijn van 23 cent. Mensen zijn ook massaal nog steeds aan de inkoop de afgelopen 300 dagen. En als hij dan doorbreekt, zal die verder gaan. Engine heeft een partnership met Microsoft, met Samsung en dergelijke. Grote investeerders die zijn ook aan boord. Die zien potentie in het netwerk van Engine. En Engine focust zich ook op gaming. Dus daarom zit ik daar ook op. Cardano ben ik nog steeds een grote voorstander van. Nog steeds zie je een sterke accumulatie.
Dat mensen inkopen. Dus blijven rustig inkopen. Want we kunnen nog echt. Ik verwacht dat de Cardano richting maximaal richting $12 gaat. Maar dat hij wel makkelijk richting 5 tot $10 gaat. In deze cycle. Voor Matic en Polygon. Ook hetzelfde. Hele sterke supportlijn bij 32 cent. Ik blijf nog steeds gewoon hier rustig inkopen totdat hij zijwaarts gaat. En ik zal dan rustig mijn profits nemen. richting $11 en zelfs hoger. Dat kan ook natuurlijk gebeuren. Maar ik zal rustig dan ook mijn profits pakken. Maar voor nu is het echt het perfect moment om in te kopen. Zo zie ik het voor mezelf. Polkadot zit ik ook. Ook rustig. Mooie supportlijn gevormd. Mooi moment om in te kopen. Blijf rustig inkopen. Laat je niet gek maken door de prijsstructuur. Rustig blijven inkopen. En als die gaat, dan gaat die hard. Want je ziet ook in de prijsstructuur, hè. Mensen blijven dit inkopen. En heeft ze ook zijn downtrend doorbroken. Dus nu gaan we dat testen en dan gaan we langzaam omhoog. We hebben dat ook met Uniswap. Uniswap is ook hetzelfde. Zo zie ik het ook. 500 dagen sideways accumulation. Als we dat doorbreken, dan kunnen wij echt een sterke... mooie trend verwachten richting $50 naar de vorige all-time high. En daarboven zal het richting $175 gaan. En zelfs potentieel hoger. Dus houd er allemaal rekening mee. Dit zijn de coins waar ik momenteel naar heb gekeken. En waar ik echt met een gerust hart kan zeggen van dit kan ik inkopen voor mezelf. Dus het is aan jullie zelf wat jullie doen. Het is geen financieel advies natuurlijk. Alles wat ik hierin zeg is op basis van mijn eigen ervaring. En wat betreft chaining, die blijf ik nog steeds vasthouden. Sterke fundamenten, sterke partnership met grote bedrijven. En die focussen zich op de hele grote market cap van triljoenen en zelfs quadrillion. Daar moeten we echt rekening mee gaan houden. En heeft zijn 500 dagen sideways accumulation doorbroken. En nu zitten wij dus te consolideren. Symmetrical triangle. En dan gaan we langzaam verder richting $23. En dan kunnen we weer retesten. En dan langzamerhand gaat het naar 30. En zo gaat het maar verder. Zo zal het langzaam verder gaan. Dus, dat is wat ik met jullie wou delen. Wat betreft de prijs van de coins. Reminder, december is natuurlijk een negatieve maand voor Bitcoin zelf. Als we kijken naar de afgelopen jaren. Het kan ook natuurlijk positief uitgaan. Maar merendeels gezien is het een negatieve maand. Zoals september is ook een negatieve maand. Maart is ook een negatieve maand. Dus houd er rekening mee. Dit zijn juist een mooie momenten om in te kopen. En we kunnen ook mooie rendementen daarin verwachten. Dit is dan de Bitcoin. Hè? Als we dan kijken naar de altcoins. Hier zie je dan de rendement. Het rendement van de afgelopen jaren tot 2014. Hier zie je dan het gemiddelde van december. Hoe de altcoins dan zullen gaan. Dus altcoins zouden wel positief gaan. Dus daarom zeg ik ook tegen mezelf. Blijf inkopen als je kijkt op basis van de voorgaande cijfers. En dit is ook een mooie cijfer wat ik met jullie wil delen, is GMX. Het is een platform, een gedecentraliseerde platform, waar ze dus aangeven wat de longpositie zijn en wat de shortpositie zijn. Meestal als de longpositie het driedubbele is van de short, dan weet jij dus dat zij de markt gaan dumpen. Want waarom? Zij moeten die vangnetten doorbreken. Dat betekent dus, zij speculeren dat de markt gaat stijgen. En het is... drie keer het dubbele van de short positie. Dat kan je ook in de gaten houden. Dan weet je dus ongeveer wanneer de correctie aankomt. Okay, nu is het nog niet echt het dubbele. Maar in de loop van de tijd zullen mensen dat speculeren dat de markt zal stijgen. En voor mij is het gewoon een vuistregel. En dat heb ik ook meerdere malen getest. Als de long positie drie keer dubbele is van de short. Dan zal een correctie komen. En als de short positie drie keer dubbele is van de long. Dan zal een pomp komen. Dus dat hou ik ook in de gaten. De rainbow chart. Daar hou ik ook in de gaten. De trend op lange termijn. Zo kijk ik er naartoe. Dan kunnen wij zien wat de potentiële target zal zijn voor crypto in 2024-2025. Ik schat zelf echt realistisch gezien tussen een ton en twee ton. En daar hou ik dan rekening mee. Maar het zijn dus ook sterke resistance lijnen. Maar we moeten gaan kijken van, we moeten alvast een plan hebben voordat wij de markt instappen. Alt season indicator. Altijd, nu is het Bitcoin season, ja? Wanneer is het een goed moment om altcoins in te kopen? Wanneer Bitcoin echt aan het pompen is. Dan moet je Bitcoin inkopen. Maar zodra Bitcoin zijn tijd heeft gehad, gaat het langzaam richting alt season. Dan zie je dat alt season enorm tekeer gaat. Dus nu is het allemaal goed moment om altcoins in te kopen. Altcoins zijn alle coins behalve Bitcoin. En dan zullen we, ons tijd zal ook komen. Dus heb geduld. Je moet echt geduld hebben. Het duurde 9 maanden voordat jij wordt gemaakt. Zo zal het ook voor onze portfolio zijn. Het kan misschien zelfs een jaar duren voordat altcoins weer zal aanbreken. Dus heb geduld. Jouw tijd komt. Maak je echt geen zorgen. Heb geduld. Dat is wat ik met jullie echt wou delen. Wat betreft de markt. Ik zal nog even de helikopterview laten zien.
Wat betreft de dollar, we zien dat de dollar elke keer. Dit ga ik je ook laten zien. Kijk eens. Ik heb een premium account gehaald, dus ik kan nu abracadabra doen. Aan de linkerkant zie je de chart van de dollar. Aan de rechterkant gaan we de chart van Bitcoin pakken. Let op. Er gaat iets heel moois gebeuren. Dus als ik met mijn muis, nu zit ik met mijn muis bij de dollar. Je ziet ook een lijn bij. Je ziet ook een lijn vormen bij crypto. Dus we zien dat als de dollar stijgt. Ja. Dan zien we, kijk, hier zie je dus, als de dollar daalt. Sinds maart 2020. Als de waarde van de dollar daalt, dan stijgt de markt van crypto. Je ziet het gebeuren. Maar zodra de waarde van dollar stijgt. Dan zie je dus wat gebeurt er met crypto. Die gaat dalen. Kijk. De waarde van dollar begint te stijgen. Maar crypto begint te dalen. Het zijn dus twee tegenpolen van elkaar. Zo kan je dat zien. Dus als jij ziet in de chart van dollar. Van hey. Wacht even. Ik verwacht dat de dollar zou dalen. Dan zal dat positief zijn voor crypto. Maar als ik hier naartoe kijk naar de dollar. We hebben de symmetrical triangle doorbroken. Of ja, als ik kan het ook zo doen. Wat ik dan verwacht is dit. We gaan dit retesten en dat potentieel weer omhoog. Dan zal crypto nog even dalen. Dus we hebben nog ruimte om naar beneden te gaan. Dat betekent dat Bitcoin nog even een laatste move kan maken richting 41k. Of potentieel nog tot 48k. Dan kunnen we hier een fake-out hebben. En dan gaan we weer langzaam weer omhoog qua dollar. En dan gaan we dit retesten en dan gaan we langzaam weer naar beneden. En dan zal de mooie boeran gaan plaatsvinden. Dat is richting de halving. En zelfs na de halving dan zal dat gebeuren. Dus dat is iets wat ik jullie mee wil geven. Dus hou deze twee charts ook in de gaten. En kijk wat ze, hoe ze aan elkaar zijn verbonden. Oké. Als we kijken naar de aandelenmarkt. De aandelenmarkt heeft een hele mooie bounce gemaakt. Oké. Zit weer ook op een resistance line. We gaan waarschijnlijk hier nog omhoog. Dat is ook positief voor crypto. Dit retesten en dan potentieel weer. Ja, ik hoop dat we een nieuwe all-time high gaan maken. Als dat gebeurt, zal het echt mooi zijn. Heel mooi. Dus dit kan ik in ieder geval doortrekken. Zo. Deze kan ik dan ook doortrekken. We gaan een nieuwe trend vormen. Ja, dit is wat ik dan zie gebeuren. Retest, omhoog doorbreken. Weer naar beneden. Retest, omhoog. En dan gaan we zo'n nieuwe all-time high maken. Richting, en dat zie je dan ook. Het zal richting eind 2024. Dus we hebben nog genoeg tijd om in te kopen. Keihard te werken. En dat zal het een goed moment zijn om alles in te kopen. Oké, ik wil het hier behouden. Ik wil het al niet al te lang maken. Bedankt voor jullie tijd en aandacht. En as always, happy learning. Dankjewel.